Vrije Eerlien kregen bedaad een spiksplinternieuw multifunctioneel centrum. Somtijds stiet het oude dorpshuis leeg en wordt het net meer onderhouden. Makelaar Jan Koning had het gebouw nou een jaar in de verkoop en er had al aardig wat belangstelling west. Ik denk dat ik inmiddels zo'n 30 keer hier west ga en dat is altijd een hele onderneming. Want er zit een verdieping op waar geen trap in is. En ik woon zelf hier in het dorp en ik regel altijd een ladder ergens bij die ik dan op mijn schouder op een fiets hierheen breng. Deel zet een mat en dan kunnen we boven zien, ja. Iemand die het serieuze interesse in het gebouw had is architect Sam Eftegari uit Delft. Hij zou er zelfs graag wenje en werkje willen. Dit gebouw heeft me heel erg aangetrokken van de buitenkant. Toen ik eenmaal binnen was als geïnteresseerde, trof ik wel een best wel rommelige sfeer aan. Dat komt omdat in de loop der tijd heel veel verschillende programma's zijn geweest. Van school, kerk, opvang, activiteiten, theaters. En al die programma's hebben een eigen draai aan het interieur gegeven. Nou, dat moet eigenlijk weer terughersteld worden als het aan mij ligt als architect. Naar een zoveel mogelijk oorspronkelijke staat. Waarin de buitenkant en de binnenkant meer in harmonie komt. Dit is het ontwerp van de squallen staat er destijds bouwd is. En daar kun je mooi op zien hoe de voorgevel er eerst origineel uitzag. Hoe de indeling weer van de lokaal. Hier weer een lokaal. Daar weer een lokaal. Daar weer een lokaal. En daar weer een lokaal. En ik heb wel begrepen dat er bij de hoogtijdagen weer 160 tot 170 ben hier in dit gebouw. Wat mijn visie zou zijn, is om het plein eigenlijk te verweven tot een heel mooi stukje rustieke kunstwerk. Door de grijze stoeptegels te vervangen met zachte pastelkleurige tegels in dezelfde kleuren als het gebouw oorspronkelijk is geweest. De kozijn en de baksteen. En daardoor krijg je een soort weerspiegeling van het statige gevel door het plein. Er moet nog heel wat barren onder het vertutte deze gebouw. Op het dat moet er nog een nieuw bestemmingsplan schreeuwen worden. En dat schrikt mensen aan. Nou, er zit nou een maatschappelijke bestemming op. De gemeente snapt ook wel dat dat niet handhaafd wordt. Ik nou een nieuw MSC krijgen. En zij wil wel mij werkje om het om te passen naar wenning in combinatie met werk. Dus een wenbestemming, ja.